Zo, goeiedag iedereen te Walzoorden. Zondag 23 maart 2025. Dat is een locatie vlakbij Hulst. Aangenaam om te komen fietsen, te wandelen. Hier even de sfeerbeelden. En dan het kleine strand hier. We hebben dan ook de aansluiting verder voor Perkpolder. De locatie van Waterzande en Baarhoed. En natuurlijk Hulst aan Zee. Zo de Westerschelde vaarde voor de vrachtschepen. Dus gaan van Antwerpen. Met verbinding dan Terneuzen. Eventueel het kanaal Gent-Terneuzen en dan ook de Noordzee. Dus een locatie die volk aantrekt.